Ja, meestal de vakantie weer voorbij, dus we beginnen weer met het werkje. Dus ik zit hier weer lekker achter de computer even wat te scrollen en te doen. Hè? Facebook zien. Toen we daar ook wel lekker aan het werk, hè? Heerlijk. Heel te verzinnen. Maar ja, binnen zitten blauw en daar worden de echte centen natuurlijk net verzinnen. De echte centen die worden op stritten verzinnen, dus... Nou, even naar boeten te stappen. Meestal vreeg je en heel verzinnen. Goedendag meneer. Wat ben je aan het doen, meneer? Sorry? Wat bent u aan het doen? Ik wacht even op... Maar waarom film je mij dan? Ja, ik film gewoon mensen op straat. Ik ben gewoon video's aan het maken. Nou, maar u heeft mij niet gevraagd eerst. Nee, dat klopt. Ja, waarom? Dan vraag ik het nu. Mag ik u een vraag stellen? Ja, maar dat is te laat. Oh, is dit... Oh ja? Ja. Oké. Ja, ik verneem het wel een beetje. Ik ben een beetje roestig omdat ik natuurlijk vakantie ga. Rent het je net zo soepel? Ha, goeiedag. Mag ik je wat vragen, meneer? Ja, mag ik je wat vragen, meneer? Tuurlijk mag dat. Hoe goed is jouw Fries, meneer? Nou, ik kan een beetje Fries praten, maar ik ben er net zo heel goed in. Nou, dat is hartstikke best. Nou, dankjewel. Ja. Ja, en dat is het ik. En waar heb je dat geleerd? In Duinem. Dynam. Ja. Hoe kom je Dynam? Ja. Je bent, hoe noem je nu Dynam eigenlijk? Een Dynamo? Siepel. Een siepel. Ik dacht al, wat roept je wat nu? Ja, wat roept het je nu? Wat is het mooie van Dynam? Behalve de siepel dan. Café is prima. Ja? Oké, Ja, is leuk. Mijn vrienden natuurlijk. Ja, gewoon klein, gezellig, knus. Leuk. Maar ben je vroeger Fries opgegroeid en praat nou naar Nederland? Nee, ik heb mezelf aangeleerd. Oh ja? Ja, een beetje op basisschool natuurlijk. En, Ja. en iedereen spreekt daar Fries, dus dan leer je het jezelf makkelijk aan. Ja, vind je het een mooie taal om te spreken? Nou, jawel, maar ik vind het dan wel wat lastig, want ik ben het niet gewend. Dus daarom spreek ik nu ook weer Nederlands. Ja. Nee, ik ben het niet gewend, dus het is een beetje ingewikkeld. Maar doe je het nou wel eens? Praat je nog eens Ja, alleen nog hier, op mijn werk. Ja? Ja, mooi oudere meisje. Of verder net. Alleen de oude Ja, mensen? alleen maar de oudere Ja, meisje. dat klinkt wel weer een oude taal. Ja. Alleen de oude mensen praten nog. Ja. Nou, dat valt wel mee, denk ik. Dat valt wel mee. Nou, werk ze, hè? Succes. Hey, dankjewel, jij ook, hè? Ja, dank je. Hoi. Hoi. Een tiertje Lien, wie de meesten die zeiden van, oh, wij binnen de geweldigs. Wij binnen de geweldigs. Toen zei ik al van, ja, dat is wat een verouderd ding. Daar moet wat iets nice voor komen. Nou, bij deze introduceer ik de nieuwe geweldig. Geweldig. Oh, nou, goeiedag meneer. Mag ik je wat vragen? Jawel. Ja? Ben je aan het wachten? Nee, even naar het rusten. Hoe doe je rusten? Ja. Hoe ben je nemen klaar hoe de markt geweest? Nee, nog net. Alleen Albert Heijn. Oké. Ja. Of zie je aan de slag hoe de markt? Dat is wel de bedoeling. Ja. Wat zie je heel op de markt? Nou, haring, hè? Haring? Ja. Dat is wel aan te bevelen? Dat is altijd aan te bevelen. Oké, want ik ga zelf 10 jaar in gewoon inderdaad. Ja? Nee, net. Niet? Dat mag ik zelf ook wel niet bestellen. Ja, ze zijn ook nog vrij nieuw, hè? Ja, Ik ben er nog maar een paar weken. Nou ja, die smaak, hè? Die malt en ze zijn vrij vettig. Ja. Dat is lekker, hoor. En geen ui, hè? Voor mij niet. Nee, nooit? Nooit. Met puur de haring. De pure beleving. Pure beleving, ja. Smelt op de tong. Nou zal ik even zien, want ik moet nog even een brief op de post doen. Nou is normaal. Wie hier een brievenbus. Oh, die heb ik nog steeds, maar ietsje blokkeerd dat weer geweest. Voor deze vraagt mij, maar kom maar goed. Hè? Nou wie ik jij deze week ook al even door de stad om het banjeren, omdat ik voor een oren opdracht jou ook een video maken moest. Alleen er is nou zo natuurlijk, wat ik door de stad erin. Dan word ik vaak herkend of meesten komen zelf wel op me af, omdat ze mij mee praten willen. Krijg zoals deze vrouw. Wat was ik net dan? Nou ja, wij moeten het graag een veilig thuis hebben en jeugdzorgregiecentrum. Wat? Je wil het graag hebben. We Dan willen- ben je in Nederland 54.000 banen afpakt. En wie wil je net Jetro de ruchter? De ruchter is een rijksambtenaar en die griffier die tekent dat. En dan krijgen we al je papieren en we hebben je niks. Dat zeggen ze in Nederland. Ik heb zo'n mooi lijstje, maar Oh ja, ik weet het. Ja, dat zei ze. De meeste mensen die ik wel vregen op straat, ja, daar ga ik gewoon een soort van mooi nou ja, gesprek. luchtig gesprek. En je Ja. opent gelijk maar heel Ja. ja. dingen natuurlijk. En je Ja, haalt een tuurlijk. badskip. Ja, zo, want zulke heren die werken maar bij de politie.
En wij als ouders, we opsluiten hier in Nederland. We vergek zetten ze dat we gek binnen. Want dan hebben we aannames, verzinsels, we geloven in God, mij net, Jezus Christus. En dan pakken zulke mensen ons op en die zetten ons vast. Oh, de politie. Oh. Baan op. En die willen we weer omgaan. Mag je ze nou nog oppakken dan? Oh? Nou, mij net. Ja, ik zei nu daar wel. Heeft er zin in? Maar er zit nou een oorverhaal achter. Maar dat vertellen we net. Dat mag ik net vertellen. Oké. Ja, aan de ene kant wel. Oh. Als je mij, dan kan je wel weten. Ik ben escort West, de wethouders, ben je eerste klanten. En zie nog een vies spultje, alle hier, officier van justitie, rechters, advocaten, ik weet alles. Ik ken hun, ik laat er iemand bij. Ik ga een boek schrijven, staat er ook in, komt er ik in. Die vent van mij, ik ging een dubbel leven. Nee, ik ging een dubbel leven. Die vent van mij, die wist het al net. En hun, ik hoor het net zezen. Ik hoor het net zezen. En dan hast je die baan en doe hast twee konten. Je zit hem wel in een soort van web van, van dingen al, ja. Het idee, hè? Ja, maar iedereen komt daar en waar werken hast. En dan vertelt ze het en dan doen ze vriendjespolitiek. De burgemeester in Loud liet me opsluiten mijn zorgmachtiging, omdat ik te volle naar achter mijn been hang. Het is een molen die draaien bloot. De molenaar kan het zonder de bakker kan het zonder de boer. En zo werkt dat hele jeugdzorgsysteem. Dat is toch heel raar, hè? Nee, maar dat is je zo in Nederland. Complot klinkt het dan. Ja, maar daar ben we sowieso ook complotdenkers en wappies, maar we besnappies. Er zit het hele netwerk zit er ik nog achter. Wat zijn je nou, een snappie? Een snappie. Een wappie en een snappie. Koesten die nou net, jongen? Nee, die die mag erin horen. Ja, een snappie. Wat te luisteren. Snies naar snappies of zo. Ja, ja. Oké, hoe noem je jezelf dan een snappie dan? Ja, een snappie, ja. We zijn gewoon normaal. We zijn net gek, we zijn normaal. Nou, zo te zien we hier wat naar je letters opzetten, Ja. denk ik. Mag je wat vragen, meneer? Ja, dat is wacht maar. Ja? Ja. Je bent even naar je letters hier rond opzetten? Wat voor letters? Hier op de gevel. Ja, die moet helemaal opnieuw geschilderd. Oh, Dat is helemaal ja, dat moet opnieuw. die ben stikken? Ja. Oh, dit is de... Ja. Dit zijn de oude letters van de oude mannen. Oh ja, die zie je nog schilderen? Ja, En dan weer op naar je opzetten. dat opnieuw, ja. Dan zit er weer eens naar je uit, hè? Ja, kijk, zoals deze. Ja, dat ziet er strak uit. Ja, mooi, hè? Kijk, die is helemaal zo. Oh, die ben helemaal stikken. Ja, dat ken ik niet. Ja, hij kan wel gewibbeld. Ben je daar niet gespecialiseerd? Nee hoor, nee. Gewoon hobbyist. Je bent een hobbyist? Ja. Oh. Ja. Is het moeilijk werk of niet? Nee hoor, nee. Moet je geduld ervoor hebben. Wat hè? Geduld ervoor hebben. Geduld? Ja. Ja, geduld. Dat is sowieso uitbegoord, hè? Ja. Mijn broer die zei altijd, ik ga wel geduld, maar net zo volle. Ja, nee, dat moet wel voller. Ja, dat is, kijk eens. Ja, ik vind het wel mooi. Dat ga je wel mooi in. Ben je zelf tevreden? Ja hoor, ja. Ja? Ja, hoor. Het is beter dan voorheen. Zo. Ja, dat sowieso. Ja, zo. Dan moet je Misschien wel, ja. Wie dat ambitie, beter dan voorheen? Ja. Oké. Ja, het is wel beter dan voorheen. Ja. Zo moet je bekijken. Hè. Ja, dat Het is is dat. ook dat je, ja, hij kan wel tegen de regen aan zo. Ja, ik weet niet hoe lang het al hangt. Ja. Hoe lang hangt het hier al dan? Die zegt nou, zo of zo, hangt heel lang, maar de laatste keer volgens mij 20 jaar geleden is geschilderd. Ah, ja, 20 jaar hing het Ja. hier al. Ja. Is nou naar de buurt, hè? Moet wel gebeuren. Ja? Anders valt hij gewoon uit. Ja, het valt naar beneden. Ja. Ja, dat mag ik het hè? Ja. Nou, best. Succes dan maar, hè? Hoi, dank u. Ja, Dag. goed zien. Hoi. Ontje. Nou spruts ik laatst met een persoon op stritten, die spruts me aan. En die zei, ja, of die voelde in ieder geval wat op. Ja, dat zie ik een stuk op slit. Wie is even een lullenkist? Nou ja, dus juist gelijk onder kijk zei natuurlijk als het een beetje een bijzondere Ja, persoon ja, in die ja. Nederlandse zat, dan Ja. ben je ook mee te klikken Ja, vanzelf. vaak heeft er wel wat leuke vrouwen in, hè? Valt mij op. Ik beziek je over het algemeen wel eens een leuke vrouw erin te wonen, want ik weet dat ik een heel mannelijk publiek had. Ik zie gewoon in statistiek dat 80% of misschien wel 0% van de mensen die het joggen is man. Dus ik denk van die kennen mooie vrouwen, die kennen een mooie vrouwen waarderen. Ja, nee, logisch. Ja, weet ik niet. Hè? Misschien heb ik een heel volle man die misschien gay ben, dat ken ik ook. Ja. Misschien ook een meer mooie man. Nou, dan gaan we naar je aankomen. Oh ja, nou hier.
Maar ik had het idee dat de vrouw, en ik ken het heel goed, zodat ik mooi bij YouTube is, ik heb precies in de statistieken wanneer het omheen gaat, hè, wanneer mensen pensioen gaan. Oh, ja. Dus je kunt precies analyseren wat scoort. Maar ik wees een oudjekje. Ja, dat is ja, zo het is een. Nou, best, dan breidt het erheen hoor. Ja, doe dat maar. Want het schijnt dat mijn publiek, leven naar een mooie jonge vrouw is, joh. Nou, dat zou me helemaal niet verbazen. Nee. Ik heb die eigen hoeveel met een lambeen. Dan gaat het net zo, dan zo hoef ik net weer om te zijn, hè? Zo hoef ik net weer om te zijn. Nee, dat is weer eenrichtingsverkeer is ook best. Ik denk dat ik maar even een bakje koffie haal. Ja, tuurlijk. Maar dan moet ik moet er omheen Het gaat rieden. direct bier, hè? Ja, maar ik moet rieden, hè, maar ik geen drank gaan. Ja, Succes verder. ja, dank je wel. Hè. Hoi. Hoi. Goeiedag mevrouw. Hallo, mag ik je wat vragen? Ja, Mag ik je wat vragen? Ja, waar ben je onderwijs net aan? Naar het station. Ik haal even een vriendin op van de trein. Oh, die komt even bij u op bezoek? We gaan even samen lunchen ergens. Oh, Hier, gezellig. dus, ja, zeker. Ja. Ja. En wat is uw doel? Mijn doel is om een video te maken. Oké, Ja. ja, leuk. Ja, ik praat met de mensen in Ja. Leeuwarden. Ja. Dus ja, ik vind, veel meer eigenlijk is het eigenlijk niet hoor. Nee, nou, maar dat is wel leuk toch? Dat Het is een vrij laagdrempelige insteek wat dat betreft. Ja, maar een mooie camera. Ja, vindt u het mooi? Ja, ik Oké. ben zelf ook Goed gekeurd? fotograaf, dus ik, Oh ja? of amateur natuurlijk, Ja. hobby, maar wel... Het ziet er wel goed uit. Het is, Dit is een Lumix is een mooie lens, dus dat is mooie camera, leuk. Ik vond het hoor. Maar dan wens ik jou dus heel veel plezier Ja, vandaag. dankjewel. Ja, nou u ook met de lunch hè? Ja, dat komt vast goed. Ja. Oké, tot ziens. Heel leuk. Oh, de collega's zijn leuk, ja? Ja, ik heb een leuke werkgever. Lekker eten altijd. Of zeg je dat nou omdat ze erbij zitten? Of, Nee hoor, nee. En wat voor werk doe jij zoal hier bij de Moeder dan? Een beetje van alles. Ja. En is er ook een geheim? Want ze verkopen hier hele lekkere producten. Maar is er ook een soort van geheim? Het Moenie geheim? Ja, de falafel is wel geheim. Het recept is geheim. Maar voor de rest is het niet geheim. Je kan ook gewoon de keuken in kijken. Je kan zien wat we maken. Dat is gewoon heel normaal. Ja. En eet je dan zelf, als je aan het werk bent, lunchje of eet je dan zelf ook altijd hier bij de... Vaak wel, maar niet altijd. Ik werk zelf 4 dagen in de week. Dus ik heb niet altijd zin in een kapsalon. Kapsalon, hè? Ja, dat is wel een Ja. goed hebben, ja. En ik werk er al 4 jaar, dus dan... Die schijnt wel legendarisch te zijn, toch? Hier, de kapsalon. Ja, klopt. Ja? Die is wel heel lekker, ja. Je mag wel één proef als je wil zo. Nou, nu nog niet. Dat kan. Geweldig. Zullen we nou eens even jaren hoe het bij Tom gaat? Ah, goeiedag Tom. Goeiedag. Hoe gaat het ermee Tom? Ja, goed met jou. Ja, heb je nog wat te kopen of niet? Ja, een gedichtje en een artikeltje. Gedichtje en een artikeltje? Heb je 100 euro op zak? 100 euro? Nee, ik heb geen 100 euro op zak. Voor jou doe ik het voor een tientje. Een tientje heb ik ook niet op zak. Ik heb alleen maar een De camera. Ja, ik heb alleen maar een camera. Nou jongen, dan heb je geluk. Ik ga je wat geven, ja? Oh, ja. Ja, je mag er een screenshot van maken. Ja, ik doe niet aan copyright. Nee. Ja, dat is mijn gedichtje voor iedereen. Oh, dat is een gedicht. En dat is mijn laatste artikeltje, ja? Oh ja, dan wil je het zelf nog voorlezen dan het gedicht? Dat ik het dan zo gebruik of niet? Ik ben te moe, jongen. Ik moet even op krachten komen. Ik leef bij Wit en Bruin, dat weet Leeuwarden ondertussen wel. Ja, dat heeft zijn voordelen, maar ook zijn nadelen. Als je het niet hebt gehad, dan voel je je zwak. Wat zijn nou, ik leef bij Wit en Bruin? Dat zijn coke en heroïne. Oh ja, leef. Ja, dat zijn juist de middeltjes waarmee ik het volhoud. Ja, mijn eigen weg, weet je. Ja. En, dus ik ga nou even scoren. Oké. Nou. Ja, ik ga er vandoor. Ja, veel geluk. Ja, dankjewel jij ook. Hoi. Als ik nou die tip even opval van die meneer om een lekkere sandriering te helpen. Goeiedag meneer, je bent een sporter? Ja, ergens wel ja. Ja? Ja. En wat brengt sport u? Wat geeft sport u? Ja, het brengt een beetje geluk, hè? Een beetje vet, hè? Ja? Je bent echt super fit nou dan? Nou, kijk, als ik dat zei, die ga je wel kijk, hè? Ja. Want ik dacht eerst, want het is een zwitbaan, maar toen had ik wat winters wat je op horen. Ja. Maar houdt dan koud of is het echt in het zwit? Nou, ga je wat om me hollen. Ja, ik ben net een pettenman dat net. En, nee, ik wel. Ja, dat zwit. dan ga je wat om me hollen, zo. Ja, zo ja. Oké, want waar kom je nou uit dan op een fiets? Dan wordt. Oh, dan wordt. Maar daar waarom naar dan wordt op een fiets? Dat is best wel een. Dat is het. Ja, ik maak je video. Oh, hier Friesland of zo? Sorry? Nee, ik ga nog op Friesland. Nee. Ik ga een eigen YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Oh.
Ja, op die manier. Maar dan wordt het best wel aan fietsen, hè? Ja, sporten, hè. Beetje met sporten. Ja, inderdaad. Maar je doet net elektrisch. Nee. Ik zie geen accu's, verstapte accu's. Maar ja, dat vind ik best wel knap van jou. Ja, elke week wel. Ja, bent als voor jou maand net, maar sport is belangrijk, jongens. Ja, hè? Ja, wil je vet van. Wil je holle leek, hè? Ik nog. Ja, dat weet je zelf ook wel, maar... Ja, meerdere doelen. Hè? Dus zowel dat je de fysieke gesteldheid hebt, maar ook je mentale gesteldheid Ja, had ik natuurlijk. Je op meerdere vlakken baat. Ja, je weet er alles van natuurlijk, maar... Nou, weet ik Ja, niet. Ja. maar- Ergens wist ik het misschien wel, maar soms is het wel goed om het soms even een ding op te beneden drukken. Hè? Ja, toch? Tuurlijk. Ja. Ja. Nou, prima. Sporten zou ik zeggen. Ja, dankjewel. Ja, hondje. Hoi. Zullen we eens zien of we hier een lekkere jaring krijgen, heren? Ga je ook een lekkere zoute haring bestellen, of niet? Nee, het wordt een gerookte zalm voor de salade. Oké. Hou je van zoute haring of niet? Nee, ik ben niet zo'n zoute haring type. Nee. Nee, hoe kan dat? Nou, het is... wat een vraag dit. Nou, ik vind het heel intens en zalm is wat gematigder, dus dat eet ik. Ja, maar ik begreep, je had die video van mij gezien dat die mevrouw die was een beetje bozig hier op de markt. Ja. Toch? Dat klopt inderdaad. Die stond op Dumpert en volgens mij op internet gekiest, dus dan kijk ik daar natuurlijk met plezier naar. Wat vind je dan van zulke video's? Ja, ik vind het lachen. Ik vind het fantastisch en goed werk. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Nou, Ik zal mijn zalmpje bestellen. Ja, tuurlijk. Ja, ga ervoor. Ja, dan ga ik voor de zoute haring. 2 soorten heringen van jou? Van één portie? 3 soorten heringen. Ja, 2 soorten heringen, ja. We komen nu in Friesland. Wel even aan de staart eten, hè? Ja, tuurlijk. You are what you eat. Nou heb ik zojuist een zoute haring opgegeten. Oh nee. Wat gaat er nu met mij gebeuren? Geen idee. Ik loop lekker door, man. Okay. Sorry. Geweldig. Bedankt voor het zien naar deze video. Vond je het leuk? Doe dan toen omheen. Moest meer zien, abonneer dan op mijn kanaal. Ik ken al hier. Het is gewoon vergees. Druk op het knopje, druk in op het beltje. Dan krijg je ook een melding. Ook een nieuwe video upload. Dus dan komt het helemaal in de water. In de order. In de water. Hè? Ja.